Op Skilge is vanmiddag de brandaris officieel op een nij Iepene. Daar rond 4 maanden is de vuurtoer renoveerd. De binnenkant is volslijn vernijt. De brandaris is de oudste vuurtoer van Nederland en bestaat dit hier 420 jaar. PostNL het term een speciale brandaris postzegel maken. Die wat presenteren bij de werkopening. Niet de officiële presentatie van die postzegel wie er een spectaculaire opening van de brandaris. 3 verkeersleiders die gewoon wij Hardenburg doggen op de vuurtoer konden al abseilend van het 54 meter hoge monument aan. Een keer onder hoe lang de verkeersleiders de symbolische kaai on Rijkswetten steert en dan waarnemend burgemeester Rob Bats van Skilge. Daarmee is de ingreven renovatie nou heel dolkleer. Hoeveel is er geïnvesteerd in de brandaris? Weet je dat zo? Ja, dat is ongeveer 1,6 miljoen euro. Maar dan moet u bedenken, daar zitten ook echt alle nevenkosten bij, zoals tijdelijke huisvesting, het onderhoud voor een aantal jaren, het renoveren van alle technische systemen. Dus het hele pakket heeft 1,6 miljoen euro gekost. Ja, er is een soort discussie geweest hoe er alles geen meesken op de vuurtoren van Schiermonnikoog en van Skilge. Nicolette van Berkel komt van het eiland en is een van de verkeersleiders van de skipveert die op brandaris werkt. Blikken die dat geen enkel camerasysteem het werk van het menselijk eer vervangen kan. Van Berkel is nog een van de lokkigen die het werkje maakt op de nieuwe vuurtoer. Sailing Vessel Smyrla, this is brandaris traffic, stand by. De werkruimte is gemoderniseerd, hij is vergroot. Er is een derde werkplek bijgekomen. Het visueel zicht is nu rondom. Het is verbeterd in die zin dat de apparatuur waar we mee werken ook allemaal gemoderniseerd is. Dus het is een beter werkende radar. De techniek is totaal up-to-date, het hele besturingssysteem. De radar waar we nu mee werken, die schermen zijn vergroot en er zitten veel meer opties op vergeleken met het vorige radarsysteem. Our actual position is the marina of Westerschelling. Over. So that's all understood. Please report again as soon as you leave the harbor of Terschelling. De plannen waren destijds dus om de verkeerscentrale brandaris onbemand te maken en te verhuizen naar de zeevaartschool. Alleen gebleken is dat dit werk toch wel visueel zicht nodig heeft. En dat visueel zicht kon niet bereikt worden met de camera's die er destijds waren. En daardoor heeft men besloten dat de verkeerscentrale brandaris bemand blijft en vernieuwd en gemoderniseerd wordt. En daardoor werken we hier nog. Is er iets wat net verloren is? De lamp is nog hetzelfde. Essentieel onderdeel van de brandaris. En ook nog van het monument, een heel oud optiek. En het start dus automatisch op, doordat er dus sensoren aan de buitenkant van de brandaris zitten onder onze werkvloer. Dus die meten de hoeveelheid LED. En afhankelijk van het licht gaat de lamp aan. Ik blijf het gewoon een heel mooi beroep vinden. En op een uniek object. En ook gewoon echt fantastisch om te doen. Kun je zeggen dat het waard nou ook veiliger geworden is door deze renovatie? Ja, ik vind, dat kan je wel zeggen. Grootvorst brandaris, begrepen.